Goedemorgen, wel lekker zonnige morgen in Maastricht. Sta ik hier met Ole Tobiasen. Ole, ja, dan moet ik dan maar voor de bel gaan. Wat staat er gepland voor de training? Ik heb gehoord dat we met lange duurloop beginnen. Wat? Nee. We beginnen met de bal, gelukkig. Ja. We hebben eerst positiespel. Oké. Dan hebben we op het eind wat kleine partijen, 4 tegen 4. Nou, dat is goed. Nou, daar kijk ik al op vooruit. Het is voor mij een hele tijdje geleden dat ik nog eens een keer deze kleur heb mogen dragen. Als ik goed doorreken, 15 jaar geleden. Maar ik moet zeggen, het voelt niet slecht. Alleen het nummer, 24, ben ik niet tevreden mee. Maar goed, we kunnen ook niet alles hebben. Go! Come on, come on, come on, come on, come on! Go! Come on, come on, go, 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 go! Gewoon net te laat, die denkt dan wacht maar even. Zo trainer, nieuwe testspeler zag ik. Ja, mooi hè? Ja. Hij kan het nog hè? Ja, nou goed, we hebben eens even eerst naar zijn cv gekeken. Ja, dat is niet veel natuurlijk. Dus we denken laten we gok maar eens wagen om eens een beetje mee te ballen. Nou ja, Erik is natuurlijk nog topfit. En loopt nog heel veel. Dus ja, alleen het korte werk is dan even wat anders natuurlijk. Maar ja, als je zoveel jaren op hoog niveau hebt gespeeld. En hij is natuurlijk nog niet zo lang geleden gestopt. Dan zie je gewoon dat hij nog veel klasse heeft. Hou links, Erik, hou links, Erik. Goed, jongen, goed. Lang weer naar. Erik, net nog eens getraind, hoe ging het? Ja goed, hij moest af en toe een beetje doorbieten. We hebben natuurlijk niet gewend veel kort werk te doen. Dus dat is even aanpezen. Maar nou, niet slecht moet ik zeggen. Wel leuk om een keer mee te maken. Conditioneel, hoe staat het al veel? Ja, op de lange duur wel, maar de korte sprintjes om dan een tweede keer erachteraan te gaan, ja oké, dat valt af iets tegen. En de trainer, is er niet metgevallen? Ja, maar de eerste indruk is een beetje brani. Kent ze wel aan hè? En de tweede indruk is dat het inderdaad brani is. Maar het is wel eens wat je overbrengt hier. En ik denk dat dat heel belangrijk is. Dat de jongens zich daar ook gaan optrekken met gaat ervaring in de ploeg erbij. En dan zie je ook dat het geheel goed is. Hey, dit is een goed bevallig geloof ik hè? Ja. Ik ga nu hopelijk het Stefan de massagebank klaarstaan. Want je moet er toch even op. Het deed toch links en rechts een beetje pijn. Ja, Ole, dankjewel dat ik mocht meetrainen. Ja, je ziet het, ik train 1 keer mee en jij bent weer meteen in het winnende team. Ja, ik denk dat moet ik zeggen, het expres heb gedaan. Maar ja, een gemêleerd, gekleurd, leuk gezelschap. Een beetje Belgisch, Turks, van alles wat erbij. Een beetje Deens, Nederlands. Ja, jongens, dus goede overwinning. Ik vond het leuk en de weddenschap is hierbij ingelost. Dat eten op de Deense manier, dat gaan we vast zeker nog een keer doen, of niet Ole? Absoluut, ja. Jongens, bedankt. Ja, ook bedankt. Bedankt. En mannen, patat.